Jan Nolan tegen Jos Scholten. Detroit en kijk eens wat hier gebeurt. En dat is echt weer af. De oudste terug, die zo makkelijk wint. Ongelooflijk. Het is echt, de man heeft zo ervaring, die is teruggewezen gewoon in Nederland en ja, dat snap je goed. Dan maakt hij ook baan op de Turkse Festival 2012. En dan nu vader Lens. Heinz Werner Lens tegen Rian van Koeverik. Het mysterieuze oog.